naar links, links, links. En dan nog een paar stapjes naar rechts, rechts, rechts. En 4 draaien een keer in het rond. Niet te snel in het rond, dus kom van die kommoed. De tijd is goed. Zo dat wou het eerste refrein. Dus nu het eerste couplet. Het gaat nu goed, het zit in het bloed. Nou het couplet volgt een refrein, dat is het beste medicijn. 4 gaan een paar stapjes naar links, links, links. En dan nog een paar stapjes naar rechts, rechts, rechts. En 4 draaien een keer in het rond. Niet te snel in het rond, dus kom van die kommoed. Dat tijd is goed. Zo dat wou het tweede refrein. Dus nu doet volgend couplet. Het gaat over een kommoed. Dat deed mich goed. Dat is verdien gemoed. 4 gaan een paar stapjes naar links, links, links. En dan nog een paar stapjes naar rechts, rechts, rechts. En 4 draaien een keer in het rond. Niet te snel in het rond, dus kom van die kommoed. Dat tijd is goed. Zo dat wou het derde refrein. En dan het laatste couplet. En 4 draaien in het rond. Naar dit couplet volgende refrein. Dat is het beste medicijn. 4 gaan een paar stapjes naar links, links, links. En dan een paar stapjes naar rechts, rechts, rechts. En 4 draaien een keer in het rond. Niet te snel in het rond, dus kom van die kommoed. Dat tijd is goed. 4 gaan een paar stapjes naar links, links, links. En dan nog een paar stapjes naar rechts, rechts, rechts. En 4 draaien een keer in het rond. Niet te snel in het rond, dus kom van die kommoed.